Maandagmiddag gebeurde er een verkeersongeval in Vlodrop. Op de brug over de Roer kwamen 2 auto's meteen in botsing. 2 inzittenden van een personenauto zijn maandag gewond geraakt bij een verkeersongeval in Vlodrop. Bij de wegversmaling ter hoogte van de brug in Vlodrop ging het mis. En het tegenligger gaf geen voorrang aan de auto van de 2 vrouwen, die met hulp van de brandweer uit de auto zijn gehaald. De inzittende van de tegemoetkomende auto is niet gewond geraakt. Hij is ter plaatse gecontroleerd door ambulancepersoneel. Bij de wegversmaling is aangegeven wie hem de voorrang heeft. Het verkeer dat vanaf de brug het dorp inriet moet voorrang verlenen aan mensen die het dorp verlaten. Enigszins onlogisch omdat het verkeer op de brug dan moet wachten. Bij de verkeersremmende maatregelen in Vlodrop is het al drukker misgegaan.